Yo mensen, welkom terug bij weer een nieuwe aflevering van Ride. En vandaag gaan wij de laatste 2 normale blokken races rijden vandaag. Nu gaan wij de eerste doen en vanavond om 6 uur komt natuurlijk de tweede online. Dus wij gaan even naar World Tour Events. Dan gaan wij naar Open. En wij hebben deze allemaal al gedaan. En nu gaan wij Open 140 pk. En deze komt vanavond online. Dus let's go. Het zijn vrij korte circuits allemaal. Wat mogen wij hiervoor gebruiken? Oh, dit lijkt er al meer op inderdaad. Alright. De Street Fighter is wel leuk hoor. Allemaal troep. Maar oh, kijk eens, kijk eens, kijk eens. Jezus, wat een motoren ook. Mooi. We gaan het eerst met onze favoriete motor in het begin. De Street Fighter. Gaan wij even testen. Dit gaat stout jongens. Hij gaat maxed out. Die stats die zijn wel erg goed hoor. Alright, brakes and suspension. Die stats zijn beter dan wat ik net allemaal bij elkaar heb gezien, dus ik heb er vertrouwen in. Suspension. Die gaat eraf. Oh yeah, nu is het echt een naked bike. De rims, ja, perfect. En slicks natuurlijk. Alright, we're ready to race. Zoals ze bij KTM zouden zeggen. Ik ben blij dat we weer op deze motor mogen rijden. Alright, en dan zie ik jullie bij de allereerste race van vandaag. Alright. There we go. Oh yeah. Deze heb ik gemist jongens, deze motor. Oh yeah. En hij is snel genoeg, dus dat is ook mooi.
is de start-finish line alweer. Power. We lopen echt uit gewoon. We lopen echt uit. Een 1-0-2. Die gaan we verbeteren. Het zijn wel vervelende bochten, moet ik zeggen. Het zijn hele lange doordraaiers, dus je kan net niet mooi op het gas. Boom, met de Ducati. Dit ging lekker. First place. $13 seconden. Volgens mij was het volgende circuit Donington of zo. Het waren allemaal wel hele korte circuits, dat weet ik wel. Ik weet het niet heel zeker, maar uit mijn hoofd zou ik zeggen dat het Donington was. En dat hoop ik stiekem ook, want dat is mijn favoriete circuit. Naast Imola, dat is mijn nummer 1 favorite. En het is Donington, daarna Stelvio. Right, Ducati erbij. En let's race. Ik zie jullie bij de volgende race. Right, next race of the day. Het ding heeft een acceleratievermogen, dat is echt niet normaal. Ik dacht altijd dat KTM de goede was, maar Ducati kan het ook. See ya! Oh shit. Daar kregen we weer geen penalty voor, hè? Maar dat boeit me niet, beter om. En zo aan de racelijn zien, inderdaad, er is weer de verkorte versie van het circuit. Een 1:13.6.
Power. Go, go, go. En op naar de laatste ronde. Een 1.10. Even 3,2 seconden ervan afgereden. We gaan voor een 1.08. Let's go. Gaat nu al niet meer lukken. Dat kan nog, maar die bocht ging niet heel lekker namelijk. En daar zijn we inderdaad heel veel tijd verloren. Oh jezus. Dan rij je de ene record naar de andere en dan ga je er een keer voor en dan verneuk je het. Wauw. Een 100ste achter onze tijd. Dit ding heeft echt heel veel grip. Boom! Tweede race completed. And first place. (10,2 seconden alsnog. Alright. Wat hebben we nu? Wij moeten naar Stelvio voor een teamrace. En als het goed is hebben wij onze vriend Zonka. Die heeft ons de vorige keer een eerste positie beloofd. Dus ik hoop dat hij dat dit keer weer doet. En dat hij er zin in heeft. En dan zie ik geen problemen. Ik pak natuurlijk de Street Fighter. En dan zie ik jullie bij de volgende race. Alright then. Let's roll. Let's go. Oh, dat was een goede start. Oh, oh, oh. Kom op teammate. Werk jezelf naar voren, we hebben niet veel tijd. Op zouten jij. Oh shit, hij ligt helemaal daarachter. Kom op man. Je kan het, ik heb het gezien. Oh, nu weer niet meer. Maar als je echt een hele snelle motor hebt, dan kan je hier onder de minuut rijden. Ik heb zo'n gevoel dat het kan. Als je met een Pro Circuit Bike, denk dat je onder de minuut kan rijden.
Ja hoor. Onze teammate rijdt daar, maar dan hoop ik niet dat nummer 2 en 3 ook een team zijn. Want dan halen zij meer punten. Dus volgens mij ligt die derde of vierde. Dus ik hoop dat dat genoeg is. Om ons in ieder geval op het podium te houden, dat sowieso. En ik heb geen zin om vierde te worden. Ik wil wel een medaille. Je zou maar al die bekers, jongen, die je wint op deze game thuisgestuurd krijgen. Dan had ik echt een kamer moeten leeghalen om al die bekers in te zetten. Dat zou wel super tof zijn. Want ik heb echt heel veel goud gehaald, zilver, brons. Ik vraag me af hoeveel races er op deze game zitten eigenlijk. Ik had sowieso never nooit verwacht dat we zo ver zouden komen. Ik had nooit verwacht dat we zo ver zouden komen. Maar ik vind de game nog steeds echt gewoon leuk. Dus ja, dan blijft het natuurlijk ook leuk. Alright, wat heeft onze teammate gedaan, jongens? Ik ben heel benieuwd. Ik denk persoonlijk dat we tweede zijn, want hij lag vrij ver naar achteren. Hoppakee! First place, love you. Oh yeah. Oh, 41 punten. Dik eerste. Nu hebben wij een track day, volgens mij, of niet? We hadden een single race, een team race. We hadden sowieso een track day, maar ik weet niet of die nu komt. En ik vraag me ook af wat die andere was eigenlijk. Mogen we het zien? Het was een track day en een drag race. Alright. 27 overtakes op Road America met Street Fighter. Ik zeg bring it on. Dus ik zie jullie bij de vierde race. Alright. Hoe zeg ik dat heel vaak? Alright. Maar goed, we gaan beginnen aan de track day. 27 overtakes is goud. We hebben veel rechte stukken hier, dus dat is goed. Want hier pak je er al 3, 4. Kom op, 5. We kunnen makkelijk alles goud halen, guys. Come on. 6. 7, 8, 9. Oh shit! Die zag ik echt veel te laat. Wegwezen met een lelijk ding. Qua tijd moet het makkelijk haalbaar zijn. Kutbocht. Daar ging wel een beetje heel ver omheen. We hebben al 12, 13 en we hebben nog steeds 1 minuut 20. Oh, ik ben blij dat die curbs zo zaten. Kut! Ik zat veel te dicht aan de zijkant. Faster, go faster.
18 en we hebben nog 50 seconden over. 54. Ik zeg dat dit een ja is. We moeten nog maar 7 en we hebben nog 45 seconden. Het moet lukken, jongens. Op naar het rechte stuk, hier pakken we ze. Niet allemaal, maar... Dat was 1, nog 22. Hoppakee. Oh, daar rijdt hij. 24. Oh, 25. 26. 26 en kaboom! Gold! Daar ben ik blij mee. Daar ben ik heel erg blij mee. En we gaan gewoon door. Ik ga altijd voor het hoogst haalbare. Dus nu ook. De tijd eindigt een keer. Dus dan kan je net zo goed maar een leuk record neerzetten. Ik denk dat we deze nog kunnen pakken en dan is het afgelopen. Yep. I'm a happy man. Boom. En we hoefden er maar 27, dus dat is duidelijk een win. Nu hebben wij hier, godsamme, wat was het nou? Een drag race. Ik denk de hele tijd een head-to-head, maar het is een drag race. Let's go. Ik heb er aan de ene maar goed gevoel bij. Maar we gaan het zien. Dus ik zie jullie op de... Right. Let's go. Waar moeten wij tegen? Wat is dat, jong? Oh, dat is ook een Ducati. Oh, nou, dan weten we wel wie er wint. Dat moet een X zijn, want deze is compleet getuned. Chiptuning, alles zit erop, een andere uitlaat, we hebben slicks, we hebben een quick shifter. En nu zie je het verschil tussen een getunede en een standaard, want hij rijdt daar en ik rijd hier. En wat gaan wij halen voor snelheid? 271. Alright. Next. Dat is een Triumph Street Triple. Want daar zijn wij mee begonnen in deze game. En dan weet ik dus ook wel wie er wint, want deze heeft 140 pk nu. En volgens mij heeft hij 107. Als dat de Street Triple is. Maar je hebt ook nog de Speed Triple. Maar deze hebben wij duidelijk gewonnen. Yep. Boom. Finale. Waar moeten wij tegen? Een superbike. Is dat een Aprilia? Maar hij kan niet veel. Hij kan niet veel. Of wat is die Suzuki? Volgens mij was dat die Suzuki uit 1998 of zo. Echt dat hoepen strontding. Deze hebben we in de pocket, guys. We hebben alles goud.
dat werd weer een keer tijd, want we hadden nu alles 4 van de 5 goud. En nu hebben we gewoon weer 5 van de 5 goud. Heerlijk. Winner is me. We hebben alweer 1,5 miljoen. Dus we kunnen kopen wat we willen. En dat gaan we ook zeker doen nog. Want 50 motoren onze collectie hebben. Voor zo'n trofee. En ik zal nu even vertellen hoeveel we hebben. Dat kan ik even. Even kijken hoeveel motoren wij hebben. We hebben alles goud, heerlijk. Het volgende is 180 horsepower festival. Met een single race in Miami, een single race op Imola, een drag race, een track day op Donington. En een time attack in Noord-Wales. Dus dat ziet er ook leuk uit. En we mogen natuurlijk wat meer pk's gebruiken. Dat is altijd leuk. My bikes. En dan gaan wij 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27 motoren als het goed is. Maar we gaan gewoon kopen totdat we die trofee krijgen. Want ik wil nog heel veel motoren wil ik hebben. En dat komt nog allemaal. Voor nu zeg ik. Hopelijk vond je deze aflevering leuk. Vergeet dan niet dat blauwe duimpje omhoog achter te laten. En te abonneren. En dan zie ik jullie vanavond bij de laatste normale video van Ride, de Let's Play. Want daarna gaan wij een livestream doen op vrijdag. Met het laatste Let's Play aflevering. En dat wordt aflevering 73 ergens in die buurt. Ik weet het niet. Holy shit, kijk die reputatiepunten. 2,8 miljoen. Holy shit. Alright, ik zie jullie vanavond bij de laatste normale aflevering. Bye bye.